Koningsspelen op basisschool Krutwis. Karel de Bruin naar inhuldiging. Het is vandaag 26 april. Dit is het Pelemaasjournaal. De gemeente Venray heeft een procedurefout gemaakt bij het bouwplan in Achterom en Leunen. Grondeigenaren aan de Albionstraat bouwden hier 6 vrijstaande woningen op royale kavels. In eerste instantie ging het om 8 woningen. Met een grondeigenaar die 2 huizen in Achterom wilde bouwen, werd geen overeenstemming bereikt. De Leunenaar legde zich echter niet neer bij de afwijzing. Hij ging het juridisch gevecht aan met de gemeente. De gemeente dreigt dat gevecht nu te verliezen door een procedurefout. De perceeleigenaar moet wel met meer gegevens komen over het bouwplan van beide woningen, wil hij alsnog toestemming krijgen. De kwestie diende dinsdag bij de Raad van State. Vrijwel zeker zal de Raad van State overgaan tot vernietiging van het besluit van de gemeente om de bouwaanvraag buiten behandeling te laten. In heel Nederland gingen vandaag in het basisonderwijs de schoolboeken aan de kant en stond de dag in het teken van de Koningsspelen. Alle basisscholen worden uitgedaagd om de Koningsspelen zo creatief als ze maar kunnen vorm te geven. Ter gelegenheid van de troonswisseling heeft het ministerie van Onderwijs, Cultuur en Wetenschap toestemming gegeven om de Koningsspelen te organiseren. Meer dan 1,3 miljoen kinderen op 6.500 basisscholen gaan samen bewegen. Zo ook op basisschool de Krutwis in Venray. Om 9 uur werd het startschot gegeven voor de Koningsspelen. De leerlingen van groep 8 hebben hun uiterste best gedaan om deze dag feestelijk in te vullen. Wij gaan allemaal spellen doen en wij hebben dit zelf georganiseerd. En dan hebben we zelf de spellen bedacht en dan moeten we nou zelf de kinderen van de school moeten helpen om te leren hoe de spellen moet. En welke spelletjes gaan jullie allemaal doen? Nou, we hebben verschillende varianten genoemd. Zoals stoelendans, blikgooien, basketbal. Ja, alles wat, voetbal, schieten. De Koningssportdag vormt het hart van de Koningsspelen en wordt voorafgegaan door een gezond, maar bovenal feestelijk koningsontbijt. Het mag dan wel een dag vol spelen zijn, maar het is evengoed erg leerzaam geweest voor de organisatoren. Dat vonden we best wel leuk, omdat je leert er ook allemaal dingen door. Omdat ik zit zelf in een restaurantje bij de pauze. En toen moesten we ook naar de Plus om een beetje te onderhandelen. En daar leer je ook weer van. Wat vinden de kinderen er eigenlijk van dat er een nieuwe koning komt? Nou, ik vind het best wel leuk. Beatrix wordt al wel wat oud, maar het is al lang geleden dat er een koning is gekomen. Dus het is wel interessant en wel zeldzaam dat het nu is. En jij, wat vind jij daarvan? Ik vind het best wel speciaal, omdat je maakt dat niet snel mee dat er een troonwisseling is. En dan wordt het ook nog een koning, dus dat is dan wel heel anders, denk ik. Zou jij koning willen worden? Nee, want dan krijg je het een beetje met de drukke zaken en veel te veel papieren en zo. Nou, het lijkt me veel te zwaar werk en ik wil niet al mijn druk om mijn schouders dragen. Ja. Waarom? Dat ik dan de baas van Nederland ben. De baas van Nederland. En wat zou je dan veranderen? Iedereen even rijk maken. Scholen met de meest creatieve invulling maken kans op een persoonlijke ontmoeting met koning Willem-Alexander en Maxima. Gaat de Krutwis deze prijs winnen? Ik denk het wel. We hopen wel, omdat we hebben ook zoveel mogelijk oranje geprobeerd om op het hele schoolplein te doen. Ja, zeker. Aan het enthousiasme van de kinderen zal het in ieder geval niet liggen. De prestaties van Venray in hoofdklasse B bevinden zich in een dalende lijn. In de tweede competitiehelft werd tot nu toe al 6 keer verloren, terwijl het eerste part met slechts 1 verliespartij werd afgesloten. Met de eerste periodetitel op zak staat er voor de Venrayse ploeg ook niet veel meer op het spel. Toch zullen de rood-witte er alles aan willen doen om de tweede plek op de ranglijst vast te houden. Zondag komt concurrent Schijndel op bezoek. De promovendus is na een matige start opgeklommen naar de hoogste regionen. Bij Venray ontbreekt Rick Linders. De linksachter ontving tegen Une alweer zijn 8e gele kaart van dit seizoen. Het duel op Sportpark de Wieën begint om 2:30. Karel de Bruin uit Geisteren is een van de 500 gewone burgers die de troonswisseling op 30 april daadwerkelijk in de Nieuwe Kerk mag meemaken. Hij is de enige uit de gemeente Venray die hier naartoe mag gaan. Een bijzondere ervaring voor Karel.
Ja, een hele eer dingen om naar Amsterdam te mogen en dan de koning bij te mogen wonen. Waarom bent u het geworden? Dus door SV Venray. De voorzitter van SV Venray heeft een tekst over mij aangeleverd bij de gemeente. En daardoor is de gemeente overstag gegaan om mij het voor te dragen. Dus, De Bruin is daarnaast vrijwilliger bij SV Venray en kindervakantiewerk. Dinsdag kreeg Karel een officiële uitnodiging van de Staten-Generaal. Hierin staat het programma uitgelegd. Het wordt een drukke dag voor Karel. 's morgens vroeg beginnen het al. 5:30 moet ik in Venlo zijn. En van daaruit gaan we naar Eindhoven, waar de hele menigte uit Limburg tezamen komt. En dan gaan we tezamen naar Amsterdam. En dan in Amsterdam een hele programma dat we eerst samenkomen met de hele delegatie van de burgers, zeg maar. En dan gaat het allemaal richting de Nieuwe Kerk. Zijn er nog bepaalde regels die daarin stonden waar je aan moet houden? Ja, de kledingvoorschrift. Dus of een jacket of een donker pak. Geen telefoon, je mag geen jassen meenemen, geen foto's maken. Dus jammer, ik had er graag een verhaaltje bij gemaakt. Dus, Ben je een beetje koningsgezind? Eerlijk gezegd niet echt. Ik volg het wel, maar niet zo extreem als anderen zijn. Tot zover het PLMA-journaal. Tips kunt u mailen naar de redactie. Deze uitzending wordt herhaald tot en met zaterdag 12 uur 's middags. Zaterdagavond is een aflevering van Venray van Toen te zien die in het teken staat van het Koningshuis. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Vannacht kan het mogelijk gaan regenen. Overdag is het bewolkt en blijft het grotendeels droog. Het wordt 12 graden en er waait een noordoostelijke wind. Zondag blijft het droog en er is er weinig wind. Ook dan wordt het 12 graden. Bedankt voor het kijken en een prettig weekend.